De uitnodigingsbrieven bij Makken en die komt binnenkort door. Dus dan krijg je de meeste hier in het dorp weer een oproep voor de griepprik. De R zit weer in de mannen. En dat betekent dat 60-plussers en mensen met medische onderwanings een uitnodiging voor de griepprik verwachten kunnen. Huisdokter Bouke de Jong van de Westereen leidt uit waarom de prik wichtig is. Met name voor de kwetsbare groepen, dus de ouderen, maar ook bijvoorbeeld de mensen met longproblemen of hartproblemen. Kennen griep wel grote gevolgen hebben. Dus die kennen er zeker van worden dan als Doe en ik er wordt algemeen van worden. Ze zijn zo'n 2000 uitnodigingen uitgestuurd, maar meestal is de opkomst daar rond de zo'n 100. Zij zo'n 100. Maar een tredde van de mensen niet oproepen wordt, komt de griepprik dus heljen. En dat is net zo gek. De vaccinatiegraad in de Antemerdeel leidt door het algemeen leger als in andere Friese gemeenten. En de mensen in de Westereen, binnen zij van plan om de prik te heljen? Nee. Waarom net? Nee, ik kom eigenlijk net, want ik had een hekel aan. Nou ja, ik had toen zo zeker wist van die coronaprik. Dus daar ben ik er een beetje afstandelijk van. Wie ze allemaal nemen, ja. De vrouw ook. Nee, ik ben 81, dus wie maakt een bol nemen volgens huis. Soms twijfel je wel eens wat. Maar ja, als je echt griep krijgt en ik heb ook weer een kwetsbare groep, ja, dan je moet er dan toch maar wat vertrouwen in hebben. Er is trouwens nog een vaccinatie die mensen heljen kennen. Namelijk die tegen de pneumokokkenbacteriën. Maar lang niet elk weet wat dat is. Het is een lidste groep die prik wordt. Het is op basis van leeftijdscategorieën. Dus dit hier is wat tussen de 63 en de 66 jaar wordt oproepen. En dat biedt eigenlijk bescherming tegen de pneumokokkenbacterie. En die kan dus longontstekingen veroorzaken, maar ook veel ernstige ziektes zoals bloedvergiftiging of zelfs hersenvliesontsteking. Mensen hebben hield een sterkere mening over vaccinaties. Dat komt vooral door de coronacrisis. Gewoon mensen binnen vaccinatiewurg, zo zei een man in de Westereen. De Jong merkt ook dat mensen kritischer naar vaccins zoeken. Nou, vanuit de campagne werd natuurlijk wel onderstuurd of in ieder geval verteld wat de voordelen zijn van de prik. En uiteindelijk moet iedereen wel zijn eigen keuze daarin maken.